precies hetzelfde. Met de nieuwe Nespresso Virtual. Dankzij innovatie. De afgelopen 8 jaar zijn wij iedere woensdag helemaal stuk gegaan voor jullie. Jullie hebben meer dan 100.000 opdrachten ingediend en elke week bepaald wat wij moesten doen. Maar aan alles komt een einde. Na 417 keer stuk gaan. Kijk, dat is mooi mannen. Een code rood gekregen. Meer dan 500.000 views op YouTube. Meer dan 70 uur aan video. Als we nu gepakt worden, dan nog iets uitleggen. 1, 2, 3, 4. We lopen kilometers door de week. Maar ja, en heb je niet de radio gekregen? Talloze boetes en aantekeningen. Tuurlijk. En als u nog eens een keer een leuk feestje wilt, dan moet u ons huren. Een tweede bizarre ontdekking. En de spannendste en grappigste avonturen. Komt er een einde aan een schitterend hoofdstuk? Ja. Jongens, goed. We gaan stoppen met de opdrachten. Dit is een van de laatste. Dat was einde van stuk 2. Oké, jongens, we gaan nu stoppen met de woensdagopdracht die we al 8 jaar lang stipt om 5 uur uitzenden op YouTube. En dat heeft even wel wat uitleg nodig. Ja, we merken gewoon dat het steeds moeilijker wordt om originele video's te bedenken en te maken voor de woensdag. En dat is ook eigenlijk niet zo gek, want we hebben natuurlijk al mega veel gedaan in die 8 jaar. Zeker. En daarnaast merken we ook dat inspiratie bij jullie thuis steeds minder wordt, want het is heel veel van hetzelfde. Ja, er zijn ook een aantal dingen veranderd de afgelopen jaren. Bijvoorbeeld de regels op YouTube zijn een stuk strenger geworden, waardoor we lang niet meer kunnen uitzenden wat we willen uitzenden. Zelfs video's worden gedemonetized. En dat willen we natuurlijk niet. Nee. Precies. En we hebben natuurlijk zoveel opdrachten al uitgevoerd dat onze lol ook al een beetje wegvloeit. Ja. En dat moet natuurlijk ook niet de bedoeling zijn. Dus het is tijd voor een volledig nieuwe start. Wij gaan ons weer focussen op toffe, originele en verrassende series. Het gaat volgend jaar van start. Dus de woensdag valt niet weg. Maar er komt gewoon iets nieuws voor in het plaats. En dat is ook heel erg tof. En voor nu nog even goed afsluiten. Welkom bij Gielse Dramopdracht. Dramopdracht! Ja! En in uur, wat is de bedoeling? Weten jullie nog opdracht 100, het bouwen van de pretpark in de achtertuin van mijn moeder? Hey, ik vind hem zo gaaf! Dat weet ik nog heel goed. Ja, eerlijk gezegd, ik heb kriebel.